Als filosofen elkaar tegenspreken, hoe weet je dan met wie je het eens moet zijn? Is het alleen maar een kwestie van meningen? Hoi, welkom bij de QI School, welkom bij filosofie en welkom bij les 9 binnen de module Filosofische Vaardigheden. In de vorige les bespraken we hoe we kritiek kunnen leveren op de logische en interne consistentie van argumenten en hoe we met behulp van een begripsanalyse problemen kunnen aangeven in het gebruik van concepten. Maar dat is natuurlijk niet het enige dat we doen wanneer we kritiseren. In het eindexamen zul je bijvoorbeeld ook de gedachtegang van twee filosofen met elkaar moeten vergelijken en moeten bepalen dan welke beter is. Hoe doe je dat precies? Nogmaals, de definitie van de vaardigheid kritiseren die het college voor beroepen en voor toetsen en examens aangeeft, stelt dat we kritiseren wanneer we een argumentatie beoordelen op consistentie, concepten en vooronderstellingen, wanneer we de implicaties van een filosofische positie uitwerken en wanneer we die als kritiek of verdediging van de positie gebruiken. In de vorige les, les 8, keken we al naar het beoordelen van de logische en interne consistentie van argumenten en we konden met behulp van een begripsanalyse de centrale concepten problematiseren. Vandaag gaan we in op het systematisch doordenken van filosofische posities. We gaan kijken naar waar de argumenten toe leiden. Dat zullen we dan de implicaties noemen. Dus implicaties betekent waar een argument toe leidt. Daarnaast gaan we leren hoe we een afweging kunnen maken, een evaluatie tussen verschillende filosofische posities. En dat kan op basis van externe criteria, dus op basis van bepaalde regels die een examenvraag ons voorstelt, of op basis van een nieuw argument van bijvoorbeeld een nieuwe filosoof. Een centraal begrip in deze definitie van kritiseren is dus implicaties. Nou, wat is een implicatie nou eigenlijk? En dat begrip wordt vaak gebruikt in de formele logica. Een implicatie is een als-dan bewering. Als X, dan Y. Als het regent, dan worden de straten nat. Het eerste deel van zo'n implicatie noemen we de antecedent. Letterlijk datgene wat vooraf gaat. Het laatste deel noemen we de consequent. Het gevolg. Het regent is hier de antecedent. Het gevolg, de consequent, is dat de straten nat zijn. Als het regent, dan worden de straten nat. Belangrijk om te weten uit deze definitie in de logica is dat een implicatie slechts één richting opgaat. De antecedent leidt tot de consequent. Als het regent, dan zijn de straten nat. Dat wil zeggen, in elke mogelijke wereld waarin de antecedent waar is, het regent, dan moeten ook de straten nat zijn. Dus als de implicatie waar is, dan leidt de antecedent tot de consequent. Maar niet in elke mogelijke wereld waarin de consequent waar is, de straten zijn nat, is de antecedent ook waar. Dus niet in elke mogelijke wereld waarin de straten nat zijn, regent het ook. Het zou zomaar kunnen dat het hele dorp hun auto's aan het wassen is bijvoorbeeld. Dan zijn de straten ook nat. Een antecedent leidt altijd tot een consequent als de implicatie waar is, maar niet andersom. Nou, als we dat in een syllogisme zetten, kunnen we zien hoe implicaties werken. We hebben aanname 1, hè? A leidt tot B. Aanname 2, A is het geval. Automatisch moet dus ook B het geval zijn. Het syllogisme is dus geldig. Maar andersom geldt het niet. Aanname 1, A leidt tot B. Aanname 2, B is het geval. Betekent dat noodzakelijkerwijs ook dat A het geval is? Nou, kijk maar. Hè? Aanname 1, als ik jarig ben, dan krijg ik cadeautjes. Aanname 2, ik ben jarig, dat is dus waar. Conclusie, dus ik krijg cadeautjes. Dat syllogisme is geldig. Dan het tweede syllogisme. Aanname 1, weer hetzelfde. Als ik jarig ben, dan krijg ik cadeautjes. Aanname 2, ik krijg cadeautjes. B is waar. Conclusie, ik ben jarig. Is dat geldig? Nee, dat is ongeldig. Je kunt ook cadeautjes krijgen omdat je bijvoorbeeld afgestudeerd bent, of omdat je rijbewijs hebt gekregen, of wat dan ook. Implicaties werken dus één richting op. En in de echte wereld is zelfs dat niet altijd het geval. Kijk naar onze implicatie. Als ik jarig ben, dan krijg ik cadeautjes. Ja, dat hoeft natuurlijk niet altijd waar te zijn. Zo'n implicatie zou je dus kunnen bekritiseren. De implicaties waar wij het over hebben, zijn soms wat moeilijker te vinden dan de pure logische variant. Dit zijn de soort implicaties die niet per se logisch van aard zijn, in de zin dat ze logischerwijs zouden moeten voortvloeien uit de aannames. Implicaties in het echte leven zijn datgene waar een argument toe leidt. Je vindt een implicatie door een argument te bestuderen en dan af te vragen
Wat als het argument klopt? Wat volgt daar dan uit? Wat zijn daar dan de gevolgen van? Zijn die gevolgen wenselijk of onwenselijk? Het gaat hier dus om het systematisch doordenken van een argument. En dat is niet altijd even makkelijk. Het vereist een open geest, het vereist een onpartijdige plek. Dus een voorbeeld, hè. Stel nou je hoort van een plan om alle docenten te vervangen door iPads met daarop leercoaches. Hè. Leercoaches zijn dan een app die gestuurd worden door kunstmatige intelligentie. Iedere leerling krijgt dan zijn of haar eigen leercoach en het algoritme helpt je dan om op je eigen tempo door de stof te gaan. Ja, dat klinkt heel goed, hè. Misschien zie je dat wel zitten. Voor jezelf dan. Hè? Geen school meer, geen docenten, alleen maar je iPad en je leercoach. Daar gaan we voor, toch? Nou ja, totdat je de gevolgen of de implicaties van het plan begint in te zien. Willen we echt wel dat alle docenten ontslagen worden? Ja, ik wil het dus niet, maar oké. Willen we wel het leren van leerlingen toevertrouwen aan kunstmatige intelligentie? Als we alleen nog maar kunstmatige intelligentie als docenten hebben, wie controleert het algoritme dan? Hè? Als al het leren puur individueel is, dan gaat ook de sociale functie van school verloren. Weer een argument. Is dat wel wenselijk? Vanuit deze sociale implicaties kunnen we dit plan bekritiseren. Een ander voorbeeld. Stel, we volgen het filosofische argument dat we geen vrije wil hebben. Waarom? Omdat alles in principe de natuurwetten volgt en dus alles in principe voorspeld kan worden. Als we dat argument systematisch doordenken, dan zien we dat deze stelling nogal zware gevolgen kan hebben voor ons alledaags handelen. Als er geen vrije wil bestaat, zo kunnen we dan denken, dan kunnen we ook niet verantwoordelijk gehouden worden voor ons handelen, want we hebben er niet zelf voor kunnen kiezen. Maar als we geen verantwoordelijkheid meer hebben, dan hoef ik me ook niet meer te houden aan de regels. Ik kan simpelweg zeggen dat er geen vrije wil is en dat ik dus geen keuze heb. Sorry agent. Ik moest al door rood rijden, want er bestaat geen vrije wil. Nou, dat werkt uiteraard niet. En hier is dus een morele implicatie die onwenselijk is. Let op, dat een implicatie onwenselijk is, betekent nog niet dat het argument noodzakelijkerwijs verkeerd is of logisch niet werkt ofzo. Maar het kan wel betekenen dat we extra goed ons best moeten gaan doen om te kijken of er inderdaad een fout is in het argument. Zeg Ben, hey. We moeten eens praten. Heb ik iets verkeerd gedaan? Ben je boos? Waarom denk je dat nou weer? Nou, het feit dat je aankondigde dat je met me wilde praten, impliceerde wel een beetje dat er iets ergs was. Oh, ja, zo bedoelde ik het niet. Nee, ik wilde even praten over een volgende videoles. Maar wel knap dat je zomaar mijn bedoelingen dacht te kennen zonder dat ik dat zelf vertelde. Ja, daar ben ik een filosoof voor, hè. Implicaties zijn niks nieuws voor mij. Nou, filosofen herkennen vaak de implicaties van teksten. Kan ik dat ook eens proberen? En dat impliceert weer dat je het interessant vindt om achter de betekenis van argumenten te komen. Nou, dat klopt. Oh, ik wil het ook kunnen. Oké. Dan beginnen we met iets makkelijks. Je weet dat Descartes het hele twijfelexperiment heeft gedaan, toch? Dus hij beweert cogito ergo sum. Ik denk dus ik ben. Wat impliceert hij hiermee? Dat hij denken erg belangrijk vindt. Ja, voelen staat waarschijnlijk niet hoog op zijn agenda. Oké, ja precies. Hij twijfelde aan alles, maar niet aan het feit dat hij twijfelde, hè, dat hij dus denkt. Nog een voorbeeld dan, de filosoof Nietzsche werd bekend als de filosoof met de hamer. Hij stelde dan... Dat impliceert vast dat hij goed kon timmeren. Timmeren? Nee, wacht. Nee. Hij was vast een goede timmerman die meubels en huizen kon maken, maar hij was ook een filosoof. Dat impliceert dat hij dan een ruimte maakte om diep na te denken. Nee, nou... En zo'n ruimte om na te denken impliceert weer dat al zijn filosofenvrienden op bezoek kwamen om samen te praten over de zin van het leven. Ha, fijne fantasy Nietzsche. Nee Rob, daar klopt echt absoluut helemaal niks van. Nietzsche was geen timmerman. Oh, ik dacht dat dat de implicaties waren. Ja, dat was niet impliceren dat je deed, dat was fantaseren. Ja. Laat die implicaties maar over aan echte filosofen. Nou, je bent in ieder geval wel lekker duidelijk nu. Geen implicaties nodig hier. Naast het herkennen van implicaties moeten we bij het bekritiseren ook verschillende posities tegen elkaar kunnen afwegen of evalueren. Filosofen zijn het namelijk lang niet altijd met elkaar eens. En jij als filosofieleerling zult worden gevraagd om voor rechter te spelen, om een beslissing te maken tussen die twee posities.
Welke filosoof heeft een beter argument? Met welke positie ben jij het eens en waarom? Je bent dus aan het afwegen. Ja? Welke is beter dan de andere? Hier komen alle voorgaande vaardigheden weer bij elkaar. Je moet begrijpen wat de argumenten zijn, je moet analyseren wat de argumenten stellen, je moet zelf een argumentatie creëren en je moet de argumenten van andere filosofen bekritiseren. Hoe je dat precies doet, dat kan afhankelijk zijn van de posities waarop je moet reageren. Het hangt van de situatie af. Maar stel dat je op een examen de vraag krijgt om posities tegen elkaar af te wegen, ja, dan zijn er grofweg 4 mogelijke manieren om te beargumenteren dat het ene argument zwaarder weegt dan het andere argument. Ten eerste is het ene argument wellicht breder toepasbaar dan het andere. Dat betekent dat de ene positie van toepassing is op misschien meer situaties dan de andere positie. Stel dat 2 filosofen ruzie maken over wat het beste politieke systeem is, ja, en de ene filosoof baseert zijn gedachtegang op Florence uit de 19e eeuw, terwijl de tweede filosoof haar standpunten baseert op een gedegen onderzoek van culturen over de hele wereld, ja, dan heeft de tweede duidelijk een streepje voor. Haar theorie is van toepassing op een bredere context dan alleen het Florence van de 16e eeuw. Ten tweede kun je kijken naar de vooronderstellingen. Misschien kloppen de vooronderstellingen die achter de ene positie zitten beter dan de vooronderstellingen die achter de andere positie zitten. We hebben eerder Hobbes met Locke vergeleken. Nou, als je dat doet, dan moet je gaan kijken welke vooronderstellingen over de menselijke natuur komen meer in overeenstemming met de werkelijkheid. Zijn dat de vooronderstellingen van Hobbes of zijn dat de vooronderstellingen van Locke? Ten derde kunnen we kijken naar de definities die door de verschillende posities worden gebruikt. Misschien is er iets mis met de definities of de begrippen die de filosofen hanteren. Denk hierbij weer aan het maken van een begripsanalyse. De vierde mogelijkheid is dat de implicaties van de ene positie wellicht wenselijker zijn dan de implicaties van de andere positie. Als je bijvoorbeeld de positie van Marx moet bekritiseren ofzo, dan zou je een implicatie uit Marx zijn werk naar voren kunnen halen. Als een klassenstrijd onvermijdelijk is, zoals hij zegt, dan is de implicatie dat we de geschiedenis wellicht een handje kunnen helpen. Door een klassenstrijd te forceren, bijvoorbeeld. Dan zou je zelfs de onderdrukking van de arbeiders willen versnellen of verergeren, zodat het proletariaat, de arbeiders, sneller in opstand komen en er sneller dus een klassenstrijd is en de geschiedenis sneller voortbeweegt naar het juiste eind ofzo. Nou, afhankelijk van wie je vraagt, is dit wellicht een onwenselijke implicatie. Let wel op, deze 4 manieren van evalueren van posities, van afwegen van posities, zijn uiteraard niet de enige manieren. Er zijn er heel veel. Maar deze 4 geven je in ieder geval wel een richting waarin je kunt denken op een examenvraag. Nu, volgens het College voor Toetsen en Examens moet je 2 soorten afwegingen kunnen maken. Ja, dus we hebben gezien, hoe kun je evalueren, hoe kun je zo'n afweging maken? Ja, en dat moet je dus nu op 2 manieren kunnen doen. Ten eerste, dat is een afweging op basis van externe criteria. En ten tweede, een afweging op basis van een nieuw argument. Een afweging op basis van externe criteria betekent dat je in een toets of een examen als het ware gestuurd wordt. Ja, ze geven je externe criteria, ze geven je regels waaraan je je moet houden. In plaats van dat je je eigen mening geeft over verschillende posities, moet je dus de posities evalueren vanuit een andere filosoof. Hiermee toetst het examen hoe goed je de stof kent en het toetst jouw vaardigheid van het kritiseren. Een voorbeeld, in het HAVO-examen van 2023, eerste tijdvak, kregen leerlingen een stelling voor zich en ze moesten die stelling evalueren, afwegen is die goed of slecht, met behulp van de ideeën over burgerschapsonderwijs van Gert Biesta. Nou, Gert Biesta is een filosoof die onderdeel uitmaakt van de examenstof voor de HAVO in 2023 en dat moesten leerlingen dus kennen. Maar daarnaast moesten ze zich in zijn filosofie kunnen verplaatsen en vanuit die filosofie een stelling zowel kunnen verdedigen als aanvallen. Ja. Dus het examen stelde dus externe criteria, dat wil zeggen extra instructies over de manier waarop je moet evalueren. Als je op zo'n vraag alleen maar je eigen mening geeft, ja, dan wordt het dus niet goed gerekend. De eerste soort afweging is dus gebaseerd op filosofen die je al kent en die al onderdeel zijn van de examenstof. De tweede soort afweging, je raadt het al, is dan ook gebaseerd op filosofen en argumenten die je nog niet kent. Een afweging op basis van een nieuw argument dus. Hier wordt niet per se getoetst hoe goed je de stof kent, maar hoe goed je bent in kritisch en creatief denken. Dat zijn de vaardigheden dus.
Je moet dan tijdens de toets een hele nieuwe argumentatie eigen maken en die argumentatie vervolgens gebruiken om een bekende positie aan te vallen of te verdedigen. Zo kregen leerlingen in het VWO-examen van 2023, tweede tijdvak, een tekst van Kate Raworth voor zich. Een tekst van Kate Raworth. Zij is een econoom of een filosoof en zij denkt op een nieuwe manier over economie. Het zogenoemde donutmodel. Nou, dat was op dat punt onbekende stof voor leerlingen. Ze kenden dat niet. Maar met dat model moesten vervolgens die leerlingen alsnog wel kritiek leveren op de filosoof Martha Nussbaum, die ze dan wel kennen, en haar zogenoemde capabilities approach. Nussbaum was voor dat jaar 2023 onderdeel van de examenstof. Raworth was dat niet. Dus in beide soorten afwegingen, met behulp van externe criteria en met behulp van een nieuw argument, word je dus gevraagd om een positie aan te vallen of te verdedigen. En soms lever je je eigen argumenten aan, dat komt soms voor. En soms moet je de argumenten van anderen innemen of eerst interpreteren, voordat je uit hun naam kritiek kunt geven. En die anderen, dat zouden dan andere filosofen kunnen zijn die je al kent, of filosofen of standpunten die je niet kent. In beide gevallen is het belangrijk om stelling te nemen, dus echt een standpunt in te nemen en niet wishy-washy op de vlakte te blijven. Goed. We zijn er. Je hebt het einde bereikt van les 9, de tweede les over de vaardigheid kritiseren. Het College voor Toetsen en Examens onderscheidt 4 centrale filosofische vaardigheden. Begrijpen, analyseren, creëren en kritiseren. En die hebben we nu allemaal behandeld. Maar we hebben nog 3 lessen te gaan. Oké, in die 3 lessen gaan we in op andere vaardigheden die eveneens belangrijk zijn voor het vak filosofie. Dus in les 10, de volgende les, gaan we in op de vaardigheid van het onderzoeken. Hoe verloopt een filosofisch onderzoek? Hoe schrijf je een filosofisch werkstuk? Dat soort zaken. In les 11 gaan we in op wat je nu eigenlijk kunt met het vak filosofie. Welke studies en carrières zijn mogelijk voor filosofen? En in les 12 bespreken we hoe je een filosofie-examen maakt, hoe dat eruit ziet en hoe je eigenlijk antwoord geeft op hele filosofische toetsvragen. Goed, we zien je graag terug in les 10 en natuurlijk daarna ook. Tot ziens!